Hallo allemaal, dit is mijn geüpdate Battleship. In het vorige filmpje was hij veel anders. Zo had hij dit niet. Deze kanonnetjes zijn deze. Had hij een slecht hek. Nou, kun je ook normale kanonnetjes. En heeft hij nou ook 8 torpedobuizen. Je kunt nog steeds. En nu van binnen, kijk, een bed voor 2 in te liggen. En voor de gewone matrozen hier een hele veel bedden. Deze tafeltjes om aan te eten. Het enige wat ik nog mis is de keuken, maar ja. Kanonnen zijn ook. Deze keer maken ze gebruik gewoon van die dingen. Dat is makkelijker. Dan heb je hier een kanonnetje. En dit zijn nou hele snel vuurkanonnen. Nou ja, dit was mijn shit. En nu nog het update van mijn piratenbootje. Meer man en hier nog een kanonnetje. Dat was het eigenlijk. Nou, en de helikoptertjes ook geüpdate. Dit is nou wat lager en het is alleen maar niet groot. Nou ja, dit was het weer. Tot de volgende keer.